Minister Somers, eergisteren zette uw partijgenoot en Brussels minister Sven Gats enkele duizenden brave Vlaams Belangleden en sympathisanten weg als gespuis. Wel, ik kan u zeggen, ik pik dit niet, minister Somers. En al zeker niet op het moment dat echt gespuis, krapul, uitschot, tuig van de stad van diezelfde Sven Gats weer maar eens de zomerdag van onschuldige Vlamingen heeft verpest. Ongeveer een jaar geleden stond ik hier en zei ik: de zomer is in het land en dus worden openluchtzwembaden, recreatiedomeinen en stranden en ook de bus of trein daar naartoe geterroriseerd door de zogenaamde jongeren. Het is ondertussen een traditie geworden, einde citaat. En voilà, de eerste zomerdagen zijn er en het is weer zover. In de Gentse Blaarmeerse werden brave Vlamingen bestolen en geterroriseerd door jonge moslims die al dan niet illegaal waren binnengeraakt. Een vrouw die topless wilde gaan zwemmen, werd door een bende moslimjongeren uitgescholden voor hoer en bekogeld met zand. Haar vriend werd omsingeld en bedreigd. De vrouw zou geen respect tonen door zich hier niet te bedekken. Een van de reacties op Twitter luidde: het is al zover gekomen dat wij met onze dochters een namiddag naar de wellness gaan in plaats van naar Hofstade. Daar kunnen ze tenminste ongestoord zwemmen. Einde citaat. Alsof wij hier vandaag in Iran, Pakistan, Somalië of Marokko zijn. Zover is het gekomen met de islamisering van onze samenleving. Minister Somers, vorig jaar, ongeveer op dit moment, antwoordde u mij dat u uw verantwoordelijkheid zou nemen. Mijn vraag aan u is dus evident. Hoe heeft u het afgelopen jaar uw verantwoordelijkheid genomen en waarom heeft dat blijkbaar niets uitgehaald? Toolbox, wat zit daar al allemaal in? Hekken van honderdduizenden euro's, identiteitscontroles, camera's, zwemmen op reservatie, steeds meer security en nu ook zogeheten sfeerbeheerders. Zo gezellig is die zogenaamde diverse samenleving waar u allen zo dol op bent. Nu, wie geen hekken wil bouwen rond dit land, zal dus steeds meer hekken moeten bouwen in dit land. En dan nog, hoe meer diversiteit, hoe meer onveiligheid en hoe meer dure maatregelen om te proberen veiligheid en vrijheid te garanderen. Maatregelen die niet eens iets uithalen. En Vlaamse gezinnen en vrouwen, die nota bene steeds meer betalen voor al die maatregelen, die geven het uiteindelijk op en die zoeken dus andere oorden op. Die nationale lijst voor recreatiedomeinen, die zwarte lijst, die had er al lang moeten zijn. Waar is die lijst? Het is too little too late, zoals altijd in het parlement. Minister Somers, u ging uw verantwoordelijkheid nemen. Dit probleem bestaat al decennia. Hoeveel zomers ga ik hier nog moeten staan voordat dit integratieprobleem, want dat is het, eindelijk wordt opgelost? Het is een klein groepje. Er wordt hard opgetreden. Er is repressie. Het waren een honderdtal moslimjongeren die dit zomerweekend hebben verziekt. En weet u hoeveel er werden opgepakt? Weet u dat? 1. 1 van de 100. Dit is echter niet alleen een veiligheidsprobleem, dit is ook een cultureel importprobleem. Want overal in West-Europa is het telkens opnieuw hetzelfde gespuis dat in de zomer voor zulke problemen zorgt. Geen Hindoes, geen Joden, geen Chinezen, geen Christenen, maar wel moslims die vanuit hun achterlijke islamitische cultuur de zogenaamde ongelovigen, de kafirs, minderwaardig vinden. Lees de Koran, het staat erin. Volgens de islamitische ideologie mogen wij Vlamingen worden bestolen, worden geterroriseerd, worden weggepest. Volgens de islam is de ongelovige, onbedekte vrouw een hoer die vogelvrij is en wordt bekogeld, zoals wij hebben gezien. Aan al wie hier de islamitische sluier of de burkini verdedigt, proficiat, proficiat, want dit is het resultaat. Stop de straffeloosheid, ik zal het blijven zeggen, stop de straffeloosheid en stop de islamisering van Vlaanderen.